Sjaak en Hessel, die zijn een paar maanden op reis door Nieuw-Zeeland. En ze genieten iedere dag van de podcast. Ze zitten ook op een bootje. Dus euh, nou ja, <laughs> ze moesten wel lachen om je opmerking. Koop nooit een boot. <laughs> Kijk, zij varen op die boot, neem ik aan. Ja. Eh, om om Nieuw-Zeeland heen. Dat is persoonsvereniging. Zijn er twee eilanden. Ja. Dus ja, daar kan ik me eens bij Kijk, mijn bezwaar was niet tegen mensen die varen met hun bootje. Tegendeel. Als je echt vaart met je bootje lijkt het me allemaal heel leuk. Het ging mij om die mensen die wel een bootje hebben. Maar dat in Durgenedam hebben liggen. En dan één keer per 14 dagen met hun kennissen. Op de achterplaat, plaat, plecht, hoe heet dat ook alweer. Van hun nooit varende bootje gaan bier gaan drinken met hun kennissen. Dat vind ik flauwekul. In Friesland heb je schijnbaar ook heel veel van die tweede huisjes. Van volgens mij allemaal die KLM-piloten hebben daar een tweede huis. Met allemaal een garagebox voor de boot zelfs. Die er waarschijnlijk dan nooit uitkomt. We zijn ja. een keer in Loosdorp en vakantie geweest. Dan lagen allemaal van die peperdure boten. En, en, en ik weet het nog zeker, en in dat haventje. kwart van die boten heb ik nooit zien varen. Ja, ze lagen in het water, maar ik heb ze nooit zien varen. En dan in het weekend verscheen de ploeg. De bierploeg, zou ik maar zeggen. En dan gingen ze allemaal een gezellig bier drinken. En kennen, dan gingen ze weer weg. Ja. Maar waren homo. maar. Ja. Heb jij de nieuwe ingang of het, de nieuwe entree gezien van uh, het uh, postkantoor in Utrecht? Ja. De vraag is ook, wat vind je daarvan? Voor de mensen die het niet hebben gezien, ze hebben nu een heel kleurrijk, ja, ah, carnavalesk oh. ding daarop gezet. Een beetje een rommeltje. <laughs> ja, het postkantoor is een mooi architectonisch monument. Ik begrijp ook, het is een beetje leuk doen en rijden weer. hier. Nergens goed voor. Maar is dit tijdelijk of is dit blijvend? Nou, het lijkt me zo'n rotzooi dat het wel tijdelijk zal zijn. Oké. Okay.